Oké, jongens. En welkom de Sledgehammer. Gaat er dan draaien? Een van de beste frisbees ter wereld. Dit is van Huss, baby. Ja. Oh, wat een prachtige machine. Echte Huss, baby. Mooi is omhoog, joh. 100 jaar is omhoog. Mooi is omhoog, joh. Echt een prachtige machine. Holy shit, wat een prachtige zaak, jongens. Oh, ik ben dol op Huss producten. En vooral dit. Ik ben dol op Huss. Oh, hij zakt al. Mensen, lief. Huss baby. Dit moet je doen. Dit moet je proberen. Oh, heerlijk toch. De Sledgehammer. Een echte aanrader om te proberen. Van heel draaien naar boven, hè. Ja, je bent de beste hier te plaatsen. Oh, een heerlijke machine. Prachtig gewoon. Dit moet je doen, dit moet je voelen. Hier remt hij.